opstellen, doe maar hier voor dit ding. Wij gaan vrij vlot te werk, want we hebben net zoals in de keuringsbaan maximaal 6 minuten voor een paard. Dus we moeten vrij snel ons oordeel vellen. We kijken nu even, als hij voor ons opgesteld staat, naar het ras. Is het een edel hoofd? Heeft hij een klein hoofd? Is de hoofd-halsverbinding licht of is die zwaar? Heeft de hals een lange, opgerichte vorm? Heeft hij veel manen of weinig manen? Je mag er ook even omheen lopen. Niet te dicht op het paard natuurlijk, om te kijken of hij veel of weinig manen heeft. Is de kleur zwart? Dat samen maakt het rastype. Natuurlijk is het zo dat als je een paard ziet binnenkomen, heb je al een eerste indruk. Heeft een paard veel uitdrukking, veel expressie? Of komt hij wat anders binnen of een gerichte hals naar beneden? Of komt hij trots binnen? Dat alles maakt onderdeel uit van het rastype. Dan kijken we naar de bouw. Is het evenredig gebouwd? Is het 1/3, 1/3, 1/3? Voorhand, middenhand en achterhand. Is de bovenlijn sterk of juist zwak? Is het kruis lang of kort? Is het recht of schuin? En dan kijken we naar de kwaliteit van de benen. Dat zullen we heel kort doen. Staat hij vierkant? Kan er 1 hoef tussen de voorbenen? Of is het meer, dan staat hij wijd? Staat hij correct rechts? Of staat hij Frans of toontredend? En zo kijken we ook achter. En als je wat opschrijft, dan schrijf je vooral op waardoor dit paard zich onderscheidt. Je kan steeds zeggen hetzelfde opschrijven, maar je moet ze onthouden, want de volgende komt zo alweer binnen. Dus wat onderscheidt dit paard van anderen? En op het moment dat wij naar het paard kijken, dan denken we niet meer over bloedlijnen of over de vader en de moeder. Dan is het paard wat op dat moment voor ons staat. Goed, dan wil ik graag dat iedereen weer achter mij gaat staan, want dan gaan we stappen. Even iedereen weer achter mij verzamelen. Ja. Willem, ook even weer terug naar achteren, want we gaan stappen. Ja. Willem ook even weer achter. Ja. Jullie ook? Stand there. En als het paard in stap gaat, dan kijken we eerst van achteren. Is het correct of is hij nauw? Is hij wijd in de hakken of smal in de hakken? Als het paard over de zijkant loopt, dan kijken we naar de lengte van de stap. En dan kijken we met name naar de ruimte in het voorbeen. En als we naar het achterbeen kijken, dan kijken we naar de kracht. Sluit het goed aan? Is het taktmatig? Heeft hij souplesse? Betekent, toont hij ook ruggebruik of zet hij zijn rug vast? Mag nog een keer stappen. Dan komt hij op ons af en dan kijken we, is hij recht of is hij toontredend of Frans? Nog een stap, ronde stappen. Het allerbelangrijkste is natuurlijk, is hij regelmatig? En daarna komt kracht, ruimte. Is hij taktmatig? En deze doet mooi zijn hals naar beneden. Dus dan kan het paard ook ruimte laten zien. Als de hals helemaal opgekropt is, dan zal die altijd kort worden en waarschijnlijk zijn rug vastzetten. Dus, dan komt hij op ons af en nou iedereen even in het midden.
Want dan gaan jullie 2 rondjes draven en dat moeten we allemaal kunnen zien. Nee, draven, want we hebben niet genoeg tijd. Iedereen even in het midden. Tot de legende aquí. All the people in the middle. En dan mag je om ons heen hoor. Zo, we kijken nu naar de draf. En bij de draf is natuurlijk hetzelfde. Is het takmatig? Is het ruim? Is het paard in staat om een zweefmoment te ontwikkelen? Richt hij zich op in de voorhand? Of loopt hij wat meer neerwaarts? Kan hij het achterbeen krachtig onder het lichaam zetten? Of is het ietsje meer traag naar achteren gericht? Is er een zweefmoment? Kan hij over de rug gaan? En maakt hij houding? Dan gaan we nog 1 rondje kijken en daarna krijgen we het volgende paard. Wij geven cijfers van 4 tot 9. En een paard moet gemiddeld een 6 hebben om opgenomen te worden in het stamboek. En alles wat hoger is, dat geeft hem natuurlijk de kans om misschien ster te worden. Als het gemiddeld een 7 is. Dankjewel, het volgende paard mag binnenkomen. Zo, nu moeten jullie samen even je algemene beeld van dat eerste paard opschrijven, want we gaan naar het tweede paard. We go to the second round. Second horse. We have 4 horses in total. This was A. Paard nummer 2. We gaan weer precies hetzelfde doen. We kijken weer naar het rastype. Heeft hij weinig of veel behang? Heeft hij een klein hoofd of een lang hoofd? Heeft hij een lichte hoofdhalsverbinding of zwaar? Is de lengte van de hals voldoende in verhouding tot zijn lichaam? Is de kleur zwart? Heeft hij voldoende behang aan de manentop? De manen aan de hals? De staart? En het behang aan de voeten? En tegelijkertijd kijken we natuurlijk naar de bal, want op het moment dat je naar het ras kijkt, kijk je ook naar het paard in zijn totaliteit. Is het in verhouding? Heeft hij een lange rug of een korte rug? Lang kruis, kort kruis? Is het schouder mooi gesteld? Is er een vloeiende overgang van schoft naar de rug? En dan kijken we ook naar de benen. Staat het paard nauw of staat hij mooi recht? Kan er 1 hoef tussen de 2 hoeven of staat hij wijd of nauw? Heeft hij een correct gesteld voorbeen of is hij iets hol in het voorbeen? Dat betekent dat hij ietsje terugloopt naar de knie. Staat hij achter correct? Of staat hij een beetje koelhakkig? Een beetje koelhakkig als de spronggewrichten een beetje naar elkaar toe staan. Ontzettende brave paarden, dat ziet u wel. Er staan een heleboel mensen omheen en toch blijven ze heel rustig staan. En dat is natuurlijk ons belangrijkste verkoopargument. Het mooie karakter van onze Friese paarden. Als iedereen klaar is met de mening over ras, bouw en beenwerk, gaan wij weer achter het paard staan, allemaal deze kant op. Meer tijd hebben we niet. We zouden hier natuurlijk uren kunnen praten.
Wil iedereen even weer achter hier komen staan omdat we gaan stoppen? Ja, komt u maar weer. Daar verder praten. So you go there to stay there because we are going to do the walk. Ja, even weer naar achteren. You go there. Jullie ook, die kant op. Even wachten. En dan gaan we weer hetzelfde in stap. Als hij van ons afstapt, dan kijken we, behalve naar of die correct is, of dat hij nauw is, of misschien het ene been hoger optilt dan het andere. We kijken naar het voorbeen, maakt hij ruimte, heeft hij schoudervrijheid zoals we zeggen. Hè? Dat betekent dat hij voldoende zijn voorbeen naar voren kan uitleggen. En sluit het achterbeen even jongens opzij hier. Even deze, kom maar naar achteren. Nog een keer rondstappen. Oppassen daar. Hier, kunnen jullie even aan deze kant gaan staan? Dankjewel. Nog een keer, kunnen we kijken. Is het regelmatig? Zet hij het achterbeen mooi ver weg. En heeft hij buiging in het spronggewricht. Gebruikt hij zijn rug goed? Gaat hij over de rug zoals we zeggen? Heeft hij wat strakke lendenen of juist zwakke lendenen? En als hij op ons afkomt, kijken we nog even of hij toontredend is of niet. Dan gaan we draven. En in de draf kijken we weer, maakt hij front, kan hij het kruis ietsje laten zakken zodat het front omhoog komt en hij ook een zweefmoment heeft. Heeft hij voldoende ruggebruik of houdt hij de rug wat strak? En we hebben sinds een paar jaar ook het kenmerk hoog ritme of laag ritme, of traag, geïntroduceerd. Omdat het voor een fokker ook belangrijk is om te kijken wat wil ik verbeteren aan mijn merrie. En je kan een paard hebben wat een beetje hoog ritme heeft, dan kies je een hengst die dat niet heeft. Zodat het zweefmoment wat langer wordt. En dan verlaat het paard deze weer de baan en krijgen we het volgende paard. En praat je weer onder elkaar van welk paard had je nou liever? De vorige of deze? Ik zie dat er druk gediscussieerd wordt en veel informatie wordt uitgewisseld. Ik hoop dat de mensen op de tribune het ook een beetje kunnen volgen. Ik zie dat er wel belangstellend wordt gekeken. En dan gaan wij naar paard nummer 3. En straks zullen we de 4 paarden weer terug laten komen met elkaar. En dan gaan we bepalen welk paard het beste is. En dan zal ik met 2 andere juryleden overleggen, zoals we dat in de baan ook doen. We overleggen altijd en vergelijken elkaars mening. En altijd weer terug naar de algemene indruk. Wat voor indruk heb je als een paard binnenkomt? Is het een trotse Fries? Heeft hij een mooi orenspel? Staan de oortjes mooi naar voren? Heeft hij een glanzend oog? Heeft hij een mooi lichte halsverbinding? Is de hals licht of zwaar? En als we een zware hals zien,
dan komt hij wat diep uit de borst, zeggen we vaak. En heeft hij wat meer ontwikkeling aan de onderkant dan aan de bovenkant. De hals is natuurlijk voor het Friese paard ook onderdeel zowel van het rastype als van de bouw. De stand van de hals heeft ook een functionele reden. Maar voor een Fries vinden we het extra mooi als hij mooi opgericht is. Te veel niet, want dan zou het niet meer functioneel zijn. Een hals die wat horizontaal is voor functionele redenen prima. Alleen voor de Fries zien we graag dat trotse vorm. We kijken weer kleur, behang, hoofd, uitdrukking van het hoofd, de halsvorm. En, heb ik misschien nog niet eerder benadrukt, is het paard opwaarts gebouwd of neerwaarts? En neerwaarts betekent dat hij iets meer op de voorhand staat. En opwaarts betekent vaak gepaard met een lang voorbeen. En dat zou dan kunnen zijn dat hij beter in staat is om front te maken en ietsje meer te gaan zitten, zodat hij het voorbeen mooi kan uitleggen en een zweefmoment kan ontwikkelen. Natuurlijk kijken we dan ook even, als we er omheen lopen, naar de kwaliteit van het beenwerk. We hebben daar nu niet voldoende tijd voor, maar we kijken natuurlijk altijd, als u het jurykorps aan de voorkant van het paard ziet staan, dan kijken we van deze kant naar het spronggewricht. Dan lopen we weer naar de andere kant om te zien of dat droog en hard is, zoals we dat zeggen. Of dat er zwellingen zitten, of dat het beenwerk recht of sabelbenig is. Dus een te gehoekte stand van het spronggewricht. We gaan nu weer naar achteren voor de stap. Allemaal even weer uit het midden. Ja. Wat hebben we brave paarden. Ja, even weer terug, dan kunnen we naar de stap kijken. Ja, jullie ook weer, die kant op. A little bit that side. Otherwise we cannot see it. Iedereen een beetje naar achteren. A little bit back, because otherwise it's too short. Naar achteren. You go naar achteren. Ja. Even daarachter. Anders is het veel te kort. Ja. Wil je ook naar achteren gaan, want je staat in de ring. Je staat in de ring. Iedereen naar achteren, a little bit more backward, otherwise we cannot see the horse. You too? Allemaal. Dus we kijken nu weer, maakt hij ruimte? Is hij regelmatig of maakt hij een verschil in de pas? Achter, is het even lang? En dan mag hij weer gaan draven. En dan kijken we weer naar de draf. Is het regelmatig? Of zie je wat onregelmatigs? Dat hij links of rechts achter iets minder onderbrengt. Is hij opgericht? Loopt hij opgericht of loopt hij ietsje neerwaarts? En maakt hij zweefmoment? En, heel belangrijk, zet hij het achterbeen goed onder de massa of is de fase dat hij het been naar achteren brengt langer dan de fase dat hij het been onder de massa brengt. We kunnen het nog een keer bekijken, gelukkig.
Dan krijgen we het laatste paard. Iedereen weer een stuk naar achteren. Mag ik jullie nog weer naar achteren brengen? Wil ook? Wil. Die kant op. Allemaal die kant op. Achter dat plantje. Die kant op. Iedereen achter hier. This is the line. Behind the line. Can you go behind the line? Jullie ook achter de lijn hier. Otherwise they couldn't see us. En dan hebben we alweer het laatste paard. En dan doen we natuurlijk weer precies hetzelfde. Is het een... En pas een beetje op nog steeds, hè? Want we staan er bovenop, het zijn jonge paarden. Heeft hij een lang hoofd of een klein hoofd? Heeft hij een sprekend oog? Heeft hij veel behang of weinig behang? Is de hals opgericht of is die verticaal of is die meer horizontaal? Is de ontwikkeling van de hals zwaar aan de onderkant? Of is die mooi afgebogen? Heeft hij een zware hoofdhals of niet? Dan weer in de bouw kijken we naar of de benen recht staan of is hij onderstandig. Dat betekent dat de benen ietsje onder de massa staan in plaats van gestrekt of recht. Is het achterbeen recht of correct of sabelbenig? Staat hij nauw of staat hij correct? Is hij iets koelhakkig? Iets meer de hakken naar elkaar toe. Bij jonge paarden kan dat natuurlijk ook nog wel veranderen, want de kracht moet nog soms wel komen. Heeft hij een lang voorbeen? Is hij neerwaarts of opwaarts? Is hij 1/3, 1/3, 1/3? Dus voorhand, middenhand, achterhand. Is dat middenstuk langer of korter? Als het wat korter is, dan spreken we van een vierkant paard. En als hij wat langer is, dan is het een rechthoekig paard. En wij houden iets meer van een rechthoekspaard, omdat hij iets meer ruimte kan maken over de rug. En dat is dan weer belangrijk voor de sport. We hebben nog niet gesproken over de kwaliteit van de hoeven. Dat is natuurlijk ontzettend belangrijk, want daar zit het hoefmechanisme en al het bloed gaat daar doorheen. Betekent dat een mooie, brede hoef zien wij graag voor meer vering en de stand van het voorbeen kijken we natuurlijk ook van opzij. Is het week of steil gekookt? We hebben niet meer tijd, dus we gaan nu weer stappen. Iedereen weer deze kant op, Wil. Wil. Ja, deze kant op. Jullie ook. En weer hetzelfde natuurlijk. Is die correct van voor of maait die? Pas op jongens, even opzij. Heeft hij genoeg schoudervrijheid? Pas op! Opzij jongens. Geen ongelukken. Ja. De tweede ronde stap. En dan zou je bij dit paard kunnen zeggen dat hij een iets te gehoekt achterbeen heeft. En dan mag je meteen afsteken om te gaan draven, want iedereen staat een beetje in de weg. En dan gaan we 2 rondes draven. En dan het spannende moment natuurlijk van de draf.
Kan die ruimte maken? Komt hij in front omhoog? Of loopt hij neerwaarts? Kan hij het achterbeen goed onderbrengen? Laat hij zijn rug los en heeft hij een zweefmoment. Goed, dit was de tweede ronde. Dan komen ze zo meteen met z'n vieren terug. En dan wil ik graag even overleggen met 2 juryleden. Wil? Even kijken. Wil en Jolanda, kunnen jullie even bij mij komen? Wil? Wil, kom even overleggen. En Jolanda, waar is Jolanda? Zoals het altijd doet. Jolanda? Waar is Jolanda? Ja, ik ga even net zoals in de keuringsbaan overleggen met 3 juryleden. Jolanda ook even. Je mag zo weer terug. Ik vond alleen de stap van lezen niet zo goed, van de derde. Maar kijk. Dan wordt heel veel eerst als beste. Oké, ze komen terug. En jullie gaan weer terug naar jullie groep om te overleggen. Ja, ik voel weinig verschil. Zo, natuurlijk. Even kijken waar ding is gebleven. Ja. We maken het natuurlijk heel moeilijk nu, want iedereen is nog druk aan het discussiëren. En wat wij gaan doen, is kijken welk paard heeft het mooiste rastype. Dus welk paard heeft het mooiste rastype? Welk paard draaft het best? En welk paard stapt het best? Dus die 3 dingen gaan wij bepalen. En daar gaan jullie even over discussiëren en dan zullen wij zeggen wat de uitslag is. Heel vaak zie je in de keuringsbaan dat een paard gedurende de eerste ronde of de eerste keuring misschien wat gespannen stapt. En als we dan in de groep weer terugkomen, dan zijn ze ontspannen. De lopers zijn dan ook meer ontspannen. Denken ze, de keuring is, we hebben het gehad.
En dan zie je vaak dat een paard veel ontspannender gaat stappen. Wij nemen altijd het laatste moment nog mee in onze beoordeling. Dus als een paard in de individuele beoordeling misschien niet helemaal goed stapte, dan maken we daar een aantekening van, zeggen we kijken terug in de groep tot op het laatste moment, geven we het paard de kans om zich op de best mogelijke manier te laten zien. Dan, dankjewel. We hebben nog 5 minuten, dat komt heel goed uit. We gaan nu bepalen welk paard het mooiste rastype heeft. En dat betekent mooie opgerichte hals, mooi klein hoofd, mooi oogopslag, zwarte kleur en veel behang. En we hebben gekozen voor het mooiste rastype, paard nummer 3. Het mooiste rastype, paard nummer 3. Je mag even naar voren komen. Ook qua bouw is dit ook een paard wat heel mooi harmonieus gebouwd is, maar we vinden het een mooi klein hoofd, mooie lichte hoofd-halsverbinding. Moet je natuurlijk nog wel eventjes, ja goed zo. En qua behang, staart, het hele voorkomen vinden wij een heel mooi voorbeeld van een Fries paard. En dan hebben wij de beste draf. Wie heeft een beste draf? Welke groep heeft een paard uitgekozen voor de beste draf? Ja, hier is een groep die heeft nummer 2 als beste draf. Wie heeft dat ook? Nummer 2 als beste draf. Die heeft nummer 2 als beste draf. Wij hadden als jury nummer paard 4 als beste draf. Omdat hij het meeste power uitstraalde. Het meeste voor ons het achterbeen heel mooi gebruikte. En qua stap, welk paard had de beste stap? Ja, dat was ook het laatste paard. En ik dacht even toen hij individueel stapte, is hij wel helemaal gelijk. Hij was een beetje, zoals wij dat noemen, niet helemaal intact. Maar hoe meer hij in rust kwam, hoe meer ruimte die maakte. Onze tijd is op. Ik hoop dat jullie iets geleerd hebben, het fijn met elkaar hebben kunnen discussiëren en een beetje een gevoel hebben gekregen hoe het dan gaat in de baan. Ik dank jullie voor jullie moed om hier aanwezig te zijn. Ik dank met name Stal Volmer voor het mooie voorbrengen en voorbereiden van de paarden. En ik hoop op een mooie verdere voortzetting van deze dag en van morgen. Veel plezier samen, dank jullie wel. Mooi applaus, kijk op, dames en heren, voor Louise Hompe. Morgen weer de voorzitter van de jury hier op de KFPS Hengstenkeuring. En dan komen ze nog een keer voorbij. 4 prachtige paarden van de Nieuwe Heuvel, van de familie Volmer uit Lunteren. En waardeer ze, als ze voorbij komen, nog een keer met een fraai applaus. Dank u wel. Ja, de headset maar uit, jongens. En de Nieuwe Heuvel in het organiseert weer 2 hele mooie hengstenshows. 23 februari, s'avonds 7:30. En tweede paasdag, maandag 22 april om 12 uur. Kunt u de hengsten nog eens bewonderen bij de Nieuwe Heuvel in Lunteren. Would you all please leave the arena now, ladies and gentlemen. Thank you very much. Wordt nog druk geconverseerd onder elkaar, nog even de details besproken. Maar de show must go on. Henk Dijkstra met zijn team staat alweer te trappelen om u het volgende onderdeel te presenteren. We nemen u weer mee naar de Horses to Fly KFPS sportcompetitie Tuigen. Zodanig komen de Mannies in actie. Daarna hebben we meteen de ervaren hengsten en ruinen.
En dan rond de klok van 1 uur interessante clinic van Rien van der Staft. Met medewerking van een aantal talentvolle combinaties. De baan wordt vrijgemaakt. En we gaan door met de Maddies dus aangespannen gepresenteerd. Geen grote rubrieken, maar wel rubrieken met veel kwaliteit. Immers het is de finale van de competitie 2018-2019. Nou, wordt nog veel nagediscussieerd over het beoordelen van het Friese paard. Louis Homp heeft het allemaal weer duidelijk verwoord. En de baan is vrij. En dat betekent dat Henk Dijkstra zo dadelijk weer de paarden aan u gaat voorstellen in de volgende Horses to Fly KFPS sportcompetitie. Ja, dames en heren, maakt u zich op voor opnieuw een hele aantrekkelijke rubriek waarin sprake is van verschrikkelijk weinig krachtverschil. Ik mag u de Maddies aankondigen die in deze finale acte de présence geven. Te beginnen met 91 aan de wagen, Silke van Tekensiel. Een afstammeling van de hengst Maurits 437. In eigendom van en gereden door Hendrik Eppinga, de bekende hengstenhouder uit Oudemerden. Met 271 aan de wagen, Bommelsteins Valentina. De jonge Alwin 469 van Jaap van der Meulen in Broek Noord. Getraind en gereden en hier uiteraard voorgesteld door Henk Hammers. En helemaal uit het zuiden begroeten wij met veel blijdschap uiteraard met 6,32 aan de wagen. Tooske R stamt af van de hengst Alke 468. Gereden door Dort Jan Rijmakers en vader Jan Rijmakers in Geffen. Dat is de eigenaar. 3 finalisten voor wat betreft deze categorie, de Maddies. Sportcompetitie 2018-2019 met dank nogmaals aan Horses to Fly, dat internationale bedrijf wat paardenvervoer en paardentransport over de gehele wereld vanuit Jistrum regelt. En natuurlijk ook dank aan stoeterij Bommelstein in Haskerhorne en de Nieuwe Heuvel, het vermaarde bedrijf van de familie Volmer in Lunteren, voor hun bijdrage ook aan deze KFPS sportcompetities. Evermunt verricht op dit ogenblik de inspectie van de 3 finalisten. En de heren Hamminga en Van der Meulen zijn belast met de jurering in deze finale. En gaat u er maar eens even voor zitten, want de paarden ontlopen elkaar heel erg weinig. Dat hebben de afgelopen wedstrijden laten zien. Aan de leiding op dit moment Silke van Tekensiel met 20 punten, op 1 puntje daarachter Bommelsteins Valentina en met 17 punten heel verdienstelijk derde op dit moment in het tussenklassement Tooske R. Daar komen ze.
mooie gedragen bewegingen ook van deze merries. Waarvan in elk geval Silke van Tekensiel ook drachtig is. En dan nog acteren op dit niveau, dat is toch wel heel bijzonder. En natuurlijk zou ik zeggen, ondersteun die paarden en die rijders met uw enthousiasme in deze schitterende aangespannen sport. Ze gaan van hand veranderen op aanwijzing van onze ringmeester Harm van der Meulen. En dan kunt u ze zo dadelijk op de andere hand bewonderen. En dan komen we zo langzamerhand in de beslissende fase. Wat een beweging toch ook bij die merries. Dames en heren, een genot voor het oog. En het zal gaan om hele kleine verschillen, denk ik, voor wat betreft de uiteindelijke plaatsing. En Hendrik Eppinga en Henk Hammers, die halen het onderste uit de kan. En natuurlijk ook Dort-Jan Rijmakers doet zijn uiterste best. Goed, opstellen mag. 2,71, dan 91 en tenslotte 6,32. Anders gezegd, Henk Hammers, Hendrik Eppinga en Dort-Jan Rijmakers. Dubbele punten dus te verdienen in deze finale. En ik hoor zo dadelijk van mijn onmisbare assistente in deze administratieve afwikkeling van deze finale, Johanna Faber, hoe of die eindstand er compleet uit gaat zien zo dadelijk. Goed, dames en heren, ze staan opgesteld, dan kan ik u de einduitslag melden. Henk Hammers, die staat hier bovenaan en die schrijft die competitie op zijn naam met slechts 1 puntje voorsprong op het zilver van Hendrik Eppinga. 39 punten dus voor Henk Hammers, 38 voor Silke van Tekensiel en 33 punten voor Dort-Jan Rijmakers. En dan vraag ik even een van de beide juryleden om toch ook even aan te geven waarom men voor deze uitslag heeft gekozen. Meneer Hamminga, mag ik u het woord geven? Dank u wel. Ja, dames en heren, 3 hele fijne merries met een goed bewegingspatroon. Maar de nummer 271 die stijgt daar bovenuit, omdat hij ook heel veel zelfhouding vertoont. Een hele royale, ruime bewegingsafloop heeft en een heel goed lichaamsgebruik. Nummer 91 heeft ook een heel duidelijk goede takt van lopen en veel ruimte. Was in de stelling net even iets minder, had iets meer moeite met de aanleuning. En dan de 632, ook een merrie met een goede houding. Maar die zou dan nog net een fractie meer looplust mogen tonen. En daarom deze plaatsing. Dank u wel. Dank u wel, meneer Hamminga, voor uw duidelijke uitleg met betrekking tot de plaatsing. Nog even toch een korte reactie bij de beide Kemphanen zou ik willen zeggen. Henk Hammers die hier de competitie vanuit de tweede positie eigenlijk de winst grijpt in die finale. Dat moet toch wel een heerlijk gevoel zijn. Had je dat zelf in de gaten dat het er deze keer wel in zou zitten? Nou, het is sowieso een heerlijk gevoel hier in deze mooie entourage. En het is geweldig voor mij om zo'n heel lekker paard te mogen rijden. Dat is dan weer een compliment aan de eigenaren die toch zeggen van we laten die paarden van de winter pas een poosje trainen. En dan kunnen we kijken van waar we in de zomer met zulke paarden kunnen doen. Dat vind ik een groot pluspunt. Of ik het verwacht had, ja, ik wist dat die van Hendrik Eppinga heel goed was. Dus het zou erom gaan. Dus het is een spannende strijd, dus dat is mooi. Je hebt hem keurig in je voordeel beslist, dus gefeliciteerd. Dank je wel. Nou Hendrik, dan ga je de hele competitie aan de leiding en dan, in de finale dan delf je net het onderspit. Maar ja, toch nog heel verdienstelijk 2 met een drachtige merrie. Geweldig toch? Ja, zeker. Heel geweldig. Hij ging met de afrijden de eerste ronde, voelde hij niet helemaal goed aan in de stelling. En toen was ik al bang. Ik denk, als ze dit maar niet zien, dan kan het me wel een plekje kosten. Nou ja, je bent toch heel verdienstelijk tweede in deze
kwaliteitvolle rubriek. En ik hoop dat u met ons gaat genieten, dames en heren, van een afsluitende ereronde met een fantastische winnares in dit geval. Bommelsteins Valentina, de jonge Alwin, met Henk Hammers, in eigendom dus bij Jaap van der Meulen. Hendrik Eppenga met Silke van de Eerkesiel. En Doosker met Dorp-Jan Ruimakers. Uw applaus. En laat die paarden maar lekker lopen op uw enthousiasme. Schitterende tuigpaardensport. En natuurlijk zien we de finalist, in dit geval de winnaar, straks terug in de overall finale alle categorieën. De volgende categorie in hetzelfde kader van de Horses to Fly sportcompetitie 2018 en 2019, die maakt zich ook voor het betreden van de piste. Het betreft in dit geval de ervaren krijgspaarden die dus ook op onze nationale concours en piek evenementen al de nodige wedstrijdervaring en zelfs ook de nodige prijzen hebben gewonnen. Die maken hun opwachting in deze finale. Aan de leiding op dit moment Sven B. van Sibere Minkema met 20 punten. Op 1 puntje afstand het zwarte paard Sier P.J. met Udo de Haan. Op plek 3 Toran van der Noesterhoeve met Pieter Okkema, 16 punten. En vierde op dit moment in de voorlopig het tussenklassement met 14 punten Suzanne Bouwman met Egbertina Stier. We gaan eens kijken hoe die strijd zich zo dadelijk in deze finale gaat ontrollen. En we hopen natuurlijk op fantastische sport met veel inzet. Zowel de paarden dus heel ervaren en dat kan zeker gezegd worden in het geval van de heren. En de dame uiteraard niet te vergeten die deze paarden aan u en aan ons gaan voorstellen. De lijstaanvoerder ontwaar ik al in de coulissen, dames en heren. Uw attentie, kijk eens even naar die Sven B. Een jonge Wiemer 6461, combinatie Minkema-Schreuder met Sibere Minkema. Wat een kunstenaar voor de wagen, dames en heren. Dan die geweldenaar, het zwarte paard Sier P.J. van de combinatie het zwarte paard en Wiepinga van der Ark uit Oudwoude en Hemrik. 19 punten in het tussenklassement Udo de Haan. Dan met 94 aan de wagen Toran van de Noesterhoeve, een jonge Tjalle 454. Eigenaar-rijder Pieter Okkema Witmarsen. En tenslotte Egbertina Stier, eveneens van Tjalle 454. Eigendom van combinatie van der Stoep en de Egbertina Hoeve. Voorgesteld door Suzanne Bouwman. En die ervaren dame die neemt het op tegen deze 3 ervaren rijders die al staan opgesteld en die allemaal ieder voor zich de nodige successen al hebben geboekt in onze tuigpaardensport, specifiek ook de Friese tuigpaardensport. Eike van der Meulen verricht de inspectie en dat betekent dat het wedstrijdresultaat in deze rubriek wordt bepaald door de juryleden, de heren Vermunt en Hamminga. Nou, ik zou zeggen, dames en heren, als dan zo dadelijk via onze ringmeester Harm van der Meulen het sein tot afrijden wordt gegeven,
Dan gaan we genieten van de cracks van onze nationale concours hippiek-evenementen in deze indoor samenstelling. Maakt u zich op voor een fantastische strijd. Goed, we zijn los. En kijkt en geniet u, dames en heren. Wat een atleten. Wat kunnen die Friese paarden bewegen? Voor en achter, hoog van de vloer. Dat willen we graag zien. Wat een kwaliteit in de baan. En kijk die heren en die dames genieten van uw enthousiasme. Laat u zich nog maar eens even horen, want de jury is nog niet van plan om een voorlopige opstelling prijs te geven. Is uw favoriet Sieber Minke, maar dan zou ik zeggen, laat het maar even merken. Of vindt u dat Udo de Haan de zege verdient? Rijdt ook fantastisch. En natuurlijk ook Pieter Okkema. En ook Suzanne Bauma haalt het onderste uit de kant. Wat een prachtige wedstrijd. Ze walsen door de piste. En ze lopen nog als een kanon hier in de indoor piste in het WTC. Binnenkomen 2 en 148. En tenslotte 307. Goed, dames en heren, dan geef ik natuurlijk weer met alle genoegen het woord aan de woordvoerder van de jury, de heer Hamminga, om even toe te lichten waarom juist 2 en 148 relatief snel werden binnengeroepen. Ja, de nummer 2, een heel royaal gebouwd paard die ook in de beweging over bijzonder veel tact en afdruk beschikt. Heel veel kracht, achterbeen heel goed op de plek neerzet waar hij hoort. Vandaar ook dat hij in de schoft dan heel goed opwaarts beweegt. Want beweging, dat is niet alleen de buiging in de gewrichten, maar beweging, daar hoort ook lichaamsgebruik bij. En dat was bij de nummer 2 heel overtuigend en bijzonder goed. Nummer 148 liet ook een hele constante koers zien, met een goede houding, kwam mooi terug in het front, sterk over de benen met een goede tact. Het lichaamsgebruik zou daarbij iets meer kunnen reizen nog in het front, in de schoft. Dan de nummer 94 had iets moeite om op gang te komen, maar het tweede deel van de koers bleef hij heel mooi in de takt, ook mooi recht gesteld. Achter nog een fractie verder doortreden. En dan de vierde geplaatste, de nummer 307. Een paard met een goede houding, ook wel een goede manier, een goede takt van lopen. Maar moet dan toch net zijn meerdere erkennen vanwege het achterbeengebruik. Dank u wel. Hartelijk dank, meneer Hamminga, voor uw duidelijke uiteenzetting met betrekking tot de plaatsing in deze rubriek. De paarden kunnen eventjes op adem komen, want dit is natuurlijk wel de koningsklasse waar we zo dadelijk ook in de ereronde nog even volop van willen gaan genieten. Ga ik nog even bij Sieber Minkema horen hoe hij deze wedstrijd heeft ervaren. Hij ging aan de leiding en dat geeft misschien wel wat extra druk vooraf.
Maar hoe heb je de koers zelf ervaren en dan ook nog winnend afgesloten? Nou, ik was wel erg gebrand om hier te winnen. Want deze finale telt 2 keer. Dus als Udo zou winnen, zou hij ook winnen. Dus ik was er echt helemaal klaar voor. En ik heb geprobeerd alles uit de kast te rijden wat erin zat. En het paard liet me niet in de steek. Het is gewoon een fantastisch paard. Ik hoef bijna niks te doen. Dus ik heb er gewoon geen woord voor. Nou, van harte gefeliciteerd. Je bent gefinished met een puntentotaal van 40. En op plek 2 is daardoor Udo de Haan gefinished met totaal 37 punten. Dus 3 puntjes verschil. Jullie zijn in de zomer ook elkaars concurrenten, maar ook weer collega's. Je houdt toch wel een heel goed gevoel aan deze finale over, neem ik aan, Udo. Jazeker, ik heb fijn gereden. Ik heb een goed paard, Siebren ook. En dan is het maar net wie er wint. Daarnaast heeft deze al een rubriek gelopen. Je merkt dat ze dan in de warmhal ietsjes meer te verduren krijgen. Maar goed, dat is geen excuus. Op dit moment is Siebren de betere en daar heb ik vrede mee. Maar dat wil niet zeggen dat we van het zomer het hoofd gaan buigen. Ja, kijk, zo hoort het, hè. Dat is de goede sportmentaliteit. Fantastisch gesproken. Dankjewel, Udo de Haan. En natuurlijk, dames en heren, geniet u nog eens even van deze fantastische 2 toppers uit deze rubriek. En natuurlijk ook voor de 3e en 4e. Zeer verdienstelijk. Kijk eens, wat een show. Heerlijk toch? Fenomenaal. Sven B. en Siebren Winkema. En natuurlijk ook die fantastische, het zwarte paard, Siert B.J. met Udo de Haan. Verdienstelijk 3, Pieter Okkema en Toran van den Oesterhoeven. En op 4, Egbert Dinastier met Suzanne Bouwman van een schitterende finale. Goed, dames en heren, dan zien we u straks zo rond de klok van 20 minuten voor 2 nog een keer terug voor de afsluitende finale van de KFPS Sportcompetitie 2018-2019, waarin alle categoriewinnaars nog een keer tegen elkaar in het strijdperk gaan treden. En dat belooft een fantastische overall finale te worden. Bert, ik zou zeggen aan jou het woord. Ja, Henk, dat wordt een schitterende finale met jouw enthousiasme daarachter. Nou, dan zweven die paarden door de baan en die komen niet meer aan de grond zometeen. We zullen zien. We gaan het allemaal meemaken, dames en heren. We gaan ons eerst opmaken op een zeer interessante clinic. Die gaat zo dadelijk om 1 uur beginnen. We lopen ietsjes voor op het schema. Misschien dat ik u nog even een overzicht kan geven van de clinics die her en der plaatsvinden. In het WTC Hotel in zaal New York 1 begint om 1 uur. Interessante uiteenzetting door Pascal Drijfhout. Horses to Fly. Het gaat over de beste manier hoe te exporteren, hoe te importeren. Paarden vervoeren. Horses to Fly is daar een expert in. Pascal Drijfhout dus om 1 uur in zaal New York 1 te horen. In de tweede zaal, New York, in het WTC Hotel, begint om 1 uur een uiteenzetting van Dr. Anders Ben Horsmans, erkend paardendierenarts. Het gaat over de gynaecologie van het paard in de huidige tijd en in de toekomst. En dan in zaal 3 begint om 1 uur een uiteenzetting van Dr. Natascha Helgers. Zal je Duits plaatsvinden, das schwarze Pferd im Leben und Überleben. En dan in het Strodorp gaat het over de pasvorm van het zadel en de zitpositie voor de ruiter Amazone. Mechtelt Jonker van Horsken komt om 1 uur aan het woord in het Strodorp. Dus ja, op tal van plekken, dames en heren, in het WTC Hotel, in het Strodorp, interessante clinics te verwachten. Zo dadelijk, dames en heren, zal Rien van der Staft hier een clinic verzorgen. Clinic in het kader van de Pavo Friso Bokaal. Pavo Friso Bokaal is de competitie voor jonge Friese paarden met sportaanleg. De competitie wordt mede mogelijk gemaakt door Pavo Paardenvoeden en Friso Zadels. Dat alles in samenwerking met KFPS. En het ambitieuze project Mijn Grand Prix
dat heeft tot doel talentvolle dressuurruiters en Amazones en hun even talentvolle paarden op te leiden naar het hoogste dressuurniveau, namelijk de Grand Prix. Aan deze clinic zullen deelnemen Isabel Vromans, Milou Faber, Hermina Holwerda en Marcia de Vries-Dijkman. Kort momentje en dan gaan we ermee beginnen. Eerste twee combinaties, dames en heren, komen al in de baan. En daar is ook Rien van der Stracht. We gaan hem even een microfoon overhandigen. Maar wellicht dat hij headset op heeft, dat zie ik. Dames en heren, veel plezier, veel genoegen. Altijd zeer leerzame momenten op zo'n dag hier in Leeuwarden. Het woord aanstonds aan Rien van der Stracht. Zeer ervaren instructeur en trainer. Techniek staat voor niets, dames en heren. We gaan even schakelen met het geluid. En dan komt hij zo dadelijk live in de ether. Rien van der Stracht. Dankjewel, Bert. Goedemiddag, dames en heren. Aan mij de eer om een aantal hele mooie paarden van een commentaar te voorzien en u daar een en ander over te vertellen. U ziet hier op de diagonaal Milou Faber. Zij is vorig jaar ook met het paard heel hoog geëindigd in de Pavel Cup. En aan de lange zijde, hier bij de Friso-stand, ziet u Isabel Vromans. En twee hele mooie paarden die in hun draf en in hun beweging voldoen aan datgene wat wij van een dressuurpaard vragen, wat wij graag van een dressuurpaard zouden willen. Beide, als jullie gewoon rustig even draven en je paarden even laten wennen aan deze ring. Het is altijd even een beetje vreemd natuurlijk in zo'n grote ring met deze entourage, om dan ontspannen te zijn. Een van de belangrijkste dingen vind ik, als het kan, Isabel, nog heel even een stukje draven. Tenzij je paard echt in de galop beter tot zijn recht komt. U ziet trouwens wat een fantastische galop dat paard heeft. Hè? Hoe mooi dat paard zich al in balans kan dragen in die galop. Als het kan, Isabel, nog even draven zo. Ach, neem me niet kwalijk. Ik draai dus de namen om. Sorry. U ziet twee paarden die allebei intact en in balans mooi draven. Proberen Milou de hals een klein beetje meer op lengte te maken. Zo ja, dat is goed. Dat is goed. Dan gaan we ook nog een keer hand veranderen. Beide handen de paarden even draven. Mooi naar voren, naar het bit toe rijden. Wat bedoelen we daarmee? Daar bedoelen we mee dat we de activiteit van het achterbeen van het paard naar voren door laten stromen en het paard daardoor in aanleuning aan de hand krijgen. Het is heel belangrijk dat we onze paarden dus niet met de hand terugwerken en de hals of het hoofd van het paard naar zijn lichaam toe werken, maar dat we proberen. U ziet hier twee prachtige silhouetten zo. En dit paard, deze die u hier ziet, is net een jaar ouder dan de andere. U kunt in de ontwikkeling al iets zien dat hij al een klein beetje verder is in de ontwikkeling dan de andere. Dit is goed. Als jullie daaraan toe zijn, zou ik het fijn vinden als jullie in het draven beginnen met een klein beetje wijken voor de kuit. Wijken voor de kuit is een eerste zijgang die wij doen met paarden. Met name om dat binnenachterbeen een prikkel te geven in de voorwaarts-zijwaartse richting. Dus dat in dit geval als je naar links wijkt, probeer je dat rechterachterbeen een klein beetje door de richting naar de linker voorkant toe te werken. Daardoor wordt de rug van het paard, de bovenlijn van het paard, wordt daar mooi losgewerkt. En als je dat doet, vooral met een paard wat aan zijn bolle kant een klein beetje weggeweken wordt voor die kuit, heeft dat ook op het evenwicht, links-rechts evenwicht, ook een hele goede invloed. De losgelatenheid bij de rug, bij de bovenlijn van het paard is natuurlijk een van de belangrijkste aspecten om in de toekomst zo ver te komen
dat wij de achterhand van het paard onder kunnen laten komen en gewicht van de voorhand kunnen laten doen overnemen. Als jullie eraan toe zijn, zo even een keertje hand veranderen en dan op de linkerhand ook wat wijken voor de kuit doen. Je wilt in principe natuurlijk je paarden zoveel mogelijk symmetrisch ontwikkelen. En elk paard heeft natuurlijk een kant waarbij hij zich wat makkelijker buigt en een kant waar hij zich wat moeilijker buigt. Dat is heel mooi. Dit is een heel mooi beeld zo. Prima. Zo moet een paard ongeveer lopen, hè? Dames en heren. Als een paard een heel klein beetje nog de neus iets naar voren zou doen, dan zou het werkelijk een perfect beeld zijn, maar zo is het echt heel goed. Prima. En dan op deze hand ook een klein beetje wijken voor het linkerbeen. En dan kunnen wij in die draf ook al wat kleine tempowisselingen rijden, wat kleine overgangen rijden. En dat kun je ook eventueel combineren door het wijken, het zijwaarts gaan, te combineren met kleine tempowisselingen en kleine overgangen. Zodat je daarmee al probeert je paard nog weer een klein beetje meer op dat achterbeen door te werken. En dat achterbeen een meer dragende in plaats van een stuwende functie te geven. En met name schouder-binnenwaarts, wat je nu hier ziet aan deze lange zijde, is natuurlijk met name schouder-binnenwaarts oefening. Waarbij we het paard echt proberen met dat binnenachterbeen iets gewicht te laten overnemen van de voorhand. Dat is eigenlijk het ultieme doel waarnaar wij streven met de afwisseling van een dressuurpaard. Mocht het paard dan in die schouder-binnenwaarts een heel klein beetje kantelen, dan is dat eigenlijk vaak het gevolg van het feit dat de ruiter de buiging in het paard nog iets te veel met zijn hand wil brengen. En eigenlijk niet voldoende de tijd kan nemen of de tijd neemt om die buiging meer te laten komen vanuit het binnenbeen. En daar vandaan het paard van de binnenbeen naar de buitenteugel te kunnen rijden. We gaan nog een keer hand veranderen. Doen we ook op de andere hand, op de rechterhand nog een paar keer wat schouder binnenwaarts meepakken. Goed zo. Als jullie daaraan toe zijn, kun je op die diagonaal die draf wat verruimen. Zorg dan dat je paard in dat verruimen voor je uitblijft. Hè, dat hij de hand naar voren mee wil nemen. En dat hij niet duikt, dat hij niet te veel gewicht op die voorbenen gooit. Maar dat hij juist vanuit de stuwkracht en de draagkracht van het achterbeen in combinatie met elkaar die voorhand wegbrengt. Goed zo. Dit is een mooie schouderbinnenwaarts hier. Prima. Prima. Gaan we zo ook eens eventjes een keer een overgang maken naar de galop. En zou ik het fijn vinden als jullie in de galop wat tempowisselingen willen rijden, afwisselend met wat voltes. Ja, laat maar zien dat beide paarden ook beschikken over een goede galop. En als je met de galop nog wat balansprobleempjes hebt, wat heel normaal is bij een jong paard, dit zijn natuurlijk toch nog, vooral deze is natuurlijk toch nog een vrij jong paard. Dan moet je zo'n paard juist veel galopwerk op de cirkel geven en veel galopwerk doen vanuit de overgang. Dus vaak een overgang terugrijden, weer naar draf, eventueel vanuit de stap, eventueel vanuit het wijken, die overgang naar de galop opnieuw doen. Zodat zo'n paard zijn ontspanning en zijn balans kan vinden, ook in die galop. U ziet hier aan de korte zijde bij het Pavo-bord eigenlijk een paard dat een fantastische galop heeft. Heel veel gedragenheid al in de galop heeft. Zo wordt het ook beter. Goed zo. Goed zo. En dan kun jij in die galop al een klein beetje schakelen. Hè? Een klein beetje terug galopperen en weer een beetje naar voren galopperen. Dat je probeert in die galop juist het paard er wat meer achterop te krijgen en weer wat naar voren te rijden. Prima. Juist. Goed zo. En weer naar voren rijden. Prima. Heel mooi. Prachtig beeld daar. Dat is goed. Juist. Proberen de hals niet korter te maken. Dus juist wanneer je je paard wat wilt verzamelen en hij wil wat doorlopen in zijn lichaam, probeer dan je halve ophoudingen zo door te laten komen dat die neus niet te veel achter de loodlijn komt. Want dan drukt het lichaam van het paard eigenlijk door. Je wilt die halve ophouding zoveel mogelijk laten doorkomen op het achterbeen van het paard. Dan gaan we weer rustig draven. Nog eens een keer in draf. En dan op de diagonaal een keer hand veranderen. En doe op die diagonaal de draf maar eens een paar passen toedraven. Toerijden. En zorgen dat de neus van je paard voor je uit blijft. Mooi open blijft in zijn frame. En dan achter je hand aanrijden. Het paard de drafpassen laten verruimen als die mooi recht is op je diagonaal. Achter de hand aanrijden, mooi naar voren. Prima. Weer rustig terugrijden. Terugrijden ook weer op het achterbeen proberen uit te voeren. Heel mooi. Ga maar mee met je hand. En weer rustig verzamelen. Goed zo. Dan rijden we heel even een overgang naar stap. En laten we eerst even in ontspanning
een stukje arbeidsstap zien. Mooi achter de hand aan, niet te veel drijven. Je paard mooi volgen met je hand. En zorgen dat je paard je hand naar voren. Juist, dit is goed. Dit is goed. En dan probeer hem nog maar iets meer van je uit te schuiven, de neus. Maar in een horizontale lijn, niet lager. Juist, zo. Duidelijk probeert een verruiming in die stap te krijgen, waarbij het paard mooi lange, voortgrijpende passen maakt. Een hele mooie overstap zo in de stap hier met deze. Dat is prima. Die lengte in de hals is ook goed voor die stap. Doe de stap maar eens wat verruimen. Op de tweede of de derde hoefslag. Dan kun je de stappas proberen optimaal te verlengen. Doe het maar van de kant af, dat iedereen het mooi kan zien. Mooie lange passen laten maken. Prima. Mooi achter die hand aan. En als het paard dan door een beetje opwinding in deze omgeving toch de hand niet helemaal volgt, geef hem rustig de tijd om vanuit te drijven, die hand weer op te zoeken en achter die hand aan weer mee naar voren te laten gaan, dat hij de hals op lengte naar voren en naar beneden mee wil nemen. Dat is altijd een van de belangrijkste facetten in de rijerij. Zijn we nog zo ver, zijn we nog met ons paard zo bezig, dat hij onze hand mee wil nemen naar voren en naar beneden. Pakken we de paarden weer heel rustig op. Ga je weer rustig via de draf een overgang maken naar de linker galop. En als het nodig is, vooral met de wat jongeren, deze is natuurlijk een jaar jonger, die u hier ziet is een jaar jonger dan deze, die heeft nog iets meer tijd nodig om die balans te vinden. Maak maar rustig op de grote volte je overgang naar de galop. Dit is mooi. Denk aan de halslengte. Juist. Goed zo. Dat is maar. Probeer je linkerhand mooi voor te houden. Hè? Dat je niet te veel de stelling naar links gaat. Dat je binnenhand voor kunt houden. Dat je met de buitenteugel. Dit is goed. Juist, goed gedaan. En dan in die galop. Zodra jij voelt dat je paard te veel tempo wil overnemen. Geef je in het ritme van die galop een halve ophouding. Dat je dat gewicht zoveel mogelijk zonder spanning naar de achterbenen probeert over te heven. Dus in het ritme van de galop maak je een ophouding, een ophouding, een ophouding, een ophouding. Een halve ophouding maken op 2 teugels. En een van de essentiële dingen is dat we tijdens het geven van die halve ophouding proberen het paard niet korter in de hals te maken. Want als die korter in de hals wordt, boet hij in aan souplesse in de lendenpartij. En als hij inboet aan souplesse in de lendenpartij, kan het achterbeen doorgaan. Hou stromen. Hou stromen. Goed. En weer naar voren galopperen. Juist. En het kleine beetje terug galopperen wat jullie al doen, en de een kan dat natuurlijk wat beter dan de ander, wissel dat af met naar voren galopperen. Dat je voldoende impuls, voldoende schwung houdt om zo'n paard echt vanuit de voorwaartsdrang, vanuit de schwung naar voren, naar je hand toe aan elkaar te kunnen rijden. Rij maar naar voren. Prima. Goed zo. Doorrijden. Ja, goed zo. Prima. En weer naar voren naar je hand toe blijven rijden. Goed zo. Juist. En heel goed in de wending je buitenteugel gebruiken. Hè? Dat hij echt mooi aan die buitenteugel terugkomt. Dat hij niet te veel met die binnenteugel doordrukt. En ga weer een overgang naar draf maken. En dan gaan we in die draf geleidelijk aan. En ik denk dat het ene paard er iets meer aan toe is dan het andere paard. Vanuit die schouder binnenwaarts proberen je paard nog een klein beetje meer richting, met nadruk, richting verzameling te brengen. Zeker niet de bedoeling dat je dat op een korte termijn probeert, maar juist, dat is goed, wel impuls houden, wel voorwaarts houden, wel voorwaarts houden. Ja, hou naar voren, prima. Doe die schouder binnenwaarts, maar niet te lang. Als je voelt dat je impuls verliest, rij er dan maar weer uit. Juist belangrijk, goed zo, prima. Niet hoger in de hals, hè. Klein beetje de hals, juist. Ten alle tijden je blijven realiseren dat een paard zo getraind moet worden dat hij zo optimaal mogelijk zijn lichaam kan gebruiken. Goed zo. Dus de hals vooral niet in oprichting brengen. De voorhand moet opgericht worden door de achterhand. Dit is goed. Goed zo. En die reële oprichting is heel belangrijk om daaraan te werken. Weer een keer hand veranderen. Goed zo. Je kunt op die diagonaal weer eens een paar passen naar voren dragen. Een paar passen verruimen. Zorgen dat hij wil gaan. En weer rustig terug. Prima. Neus ervoor houden. Daar, juist. Van achteruit de voorhand van je paard in oprichting proberen te brengen. En dan ga je op de rechterhand ook nog een beetje schouder binnenwaarts rijden. Goed zo. En weer rustig terug. Prima.
Is goed. Dus op deze hand ook proberen, door middel van die schouder binnenwaarts, het paard net zo'n klein beetje, meer door te trainen dat het achterbeen gaat dragen. En dan gaan we op de rechte lijn zo een paar keer wat overgangen maken. Overgang rijden van draf naar stap en vanuit de stap weer naar draf. Proberen de hals van je paard, dat is natuurlijk nu niet de meest ideale omstandigheid. Ja, dat is goed. En weer aandragen. En dan probeer je steeds een klein beetje snellere reactie te krijgen in je aandragen. Dat je voelt dat je paard steeds iets meer vanuit dat achterbeen van stap naar draf komt. Dat is mooi. Goed zo. Ja, dat is prima. Tussendoor eens even hand veranderen en op de andere hand ook nog even een paar keer zo'n overgang maken. Klein beetje actiever aan benen houden. Klein beetje actiever naar voren blijven rijden. Zo ja, goed zo. Ja, dat is goed. Zo, mooi. Mooi naar voren. Ja, de hals. Hals niet hoog. Zo goed. Achterop vullen naar de voorkant. Prima. Naar de voorkant toe blijven rijden. Neem maar rustig even. Ja. En weer een paar keer een overgang rijden van draf naar stap. En van stap weer naar draf. En in die stap, die hals iets van je af blijven. Ja, daar is het goed. Daar stap je goed. En weer dragen. Goed zo. En dan gaan we, om de ontspanning van die paarden even te laten verblijven, ook in het draven nog eens even licht rijden, de hals iets laten strekken. Mooi naar voren, naar beneden. Goed zo. Achter je hand aan. Prima. Dus echt zorgen dat je paard je hand naar voren, naar beneden volgt. Dat je het gevoel hebt dat de bovenlijn vrij komt en loskomt en het paard mooi de hand volgt naar voren, naar beneden. Een van de belangrijke basisprincipes van de basisafrichting van je paard. En een keer hand veranderen. Goed zo. En wel contact houden, wel verbinding houden met de mond in het halstrek. Goed zo. Zo ja. Rechtsom nog even een rondje zo draven. Mooi. Dat is mooi. Dat is mooi. Prima. En dan gaan we proberen overgang naar stap te maken. Dat gaat lukken, denk ik. Dan gaan we eens proberen in die stap die paarden een klein beetje meer. Eerst even een rondje lang laten. Een keer belonen, een keer een klopje op de hals geven. Zorgen dat de paarden mooi ontspannen blijven. Juist. Wat ik graag wil, dat jullie gaan proberen zo. Dan ga je midden van een korte zijde wendje af. Je doet een klein beetje wijken voor je binnenbeen. En bij aankomst op de hoefslag of de binnenhoefslag probeer je een overgang naar die betreffende galop te maken. Zodat wij in dat wijken, dat binnenachterbeen van het paard, een klein beetje meer tot dragen uitgedaagd hebben, uitgenodigd hebben. En vanuit dat binnenachterbeen wat dat meer draagt, proberen we, dat is vooral voor deze nog wat jongeren, hè, deze is natuurlijk duidelijk een jaar jonger dan die heeft er nog iets meer behoefte aan, zo uit dat wijken. En dan hoeft dat aangalopperen niet helemaal perfect te zijn. En de hals wat laten vallen, rijden de stelling naar rechts, zachtjes je linkerbeen terug en galoppeer maar aan. Mag mislukken hoor, geeft niks. Linkerbeen terug en rechts, oh ja. Prima, rustig zo wijken. En dan ga je een metertje of 2 rechtuit en dan galoppeer je aan. Een van de hele mooie manieren om een paard te leren, om het aangalopperen meer vanuit zijn achterbenen te laten plaatsvinden. En dan als je galoppeert, voldoende impuls houden. Verzameld galopperen is niet hetzelfde als langzaam galopperen. Echt juist. En herhaal dat een paar keer. Zo. Overgang via de draf naar de stap. In de stap, pas je wijken, uit het wijken, aangalopperen. Zodat dat aangalopperen meer en meer op het achterbeen gaat plaatsvinden. Hoe meer wij het paard kunnen uitnodigen, kunnen prikkelen om gewicht met het achterbeen over te nemen zonder dat hij zich spant, hoe beter het is. Nou, zachtjes je linkerbeen terug en recht. Ja, prima. Kijk, goed zo. Dan gaat hij al een beetje met zijn achterbenen denken. Dat wil ik graag. Eerst mooie wending rijden. Kijk eens naar mij. Ietsje de neus een klein beetje meer voor je aan. Zo ja. En dan rustig wijken voor je rechterbeen. Goed zo. En dan ga je een paar meter rechtuit en dan galoppeer je rechts aan. Linkerbeen terug. Druk maar door. Mag mislukken hoor, dat geeft niks. Zet nog iets opzij voor je rechterbeen. Zo, linkerbeen terug en rechts drukt aan. Ja, en galoppeer. Goed zo. Als je dat soort oefeningen veel herhaalt,
dan is het alsof een paard met zijn achterbenen gaat denken. En dat wil ik graag. Ik wil graag die reactie in dat achterbeen prikkelen, zonder dat we daarbij aan de voorkant in een diskrediet komen met de aanleuning. Ga maar door. Galopeer maar aan. Gaan we zo een keer hand veranderen, via de draf, gaan we hetzelfde keer op de linkerhand doen. Dat is goed. Kijk, en dit moet, een jong paard moet dat regelmatig hebben. Dat hij leert, de actie die hij heeft in zijn achterbenen, die van stuwing om te zetten naar dragen. Goed zo, even een rondje draven. En als het je past, ergens op het midden van een korte zijde in stap afwenden, wijken voor je linkerbeen en links galop aangaan. Neem de tijd, hè. Actief stappen, laat de aanleuning niet loskomen. Dus als hij wat duiken wil, moet je vanuit je impuls zorgen dat hij voor je blijft. Vanuit de drijfkracht van het achterbeen, de onderkomende achterhand, moet zorgen dat het paard de verbinding naar de hand maakt. En galopeer maar rustig aan. Buitenbeen terug, binnenbeen druk rustig door. Galopeer maar aan. Ga maar door, geeft niks. Het mag mislukken, dat geeft niks. We zijn aan het trainen. Galopeer maar, hou sprong. Juist, hou sprong. Goed zo. En als je dan aangalopeert, hou dan een klein beetje stelling naar binnen. Even rustig opnieuw doen. Probeer eens aan te galoperen, niet zo dicht bij het publiek, want dan is hij een beetje afgeleid. Dus als je nou wijkt zo naar links, mag ook in zo'n sukkeldrafje hoor, dat maakt niet uit. Dat linkerachterbeen gaat eronder, daar gaat het mij om. Zo ja, goed zo. Dan wend je, ja braaf, kijk prima, dat willen we zien. Dat het achterbeen komt. En dan in die galop aan een lange zijde ook eens een keer een klein beetje naar voren galopperen. Dus ook al heb je nog niet altijd 100% controle op dat tempo, probeer dan eerst de activiteit van het achterbeen te prikkelen, zodat het paard met het achterbeen komt. En daarmee gaan we op het achterbeen het tempo controleren. Waar je wilt, rustig nog een keer aan galopperen allebei, uit die stap. Goed zo. En als ze galopperen, aan de lange zijde is een klein beetje naar voren galopperen. Ga maar door. Goed zo. Hij moet gewoon nog leren dat hij de eerste passen naar de galop nog iets meer met het achterbeen komt. En in het galop verruimen, zorgen dat de neus van je paard voor die loodlijn blijft. Die achterkant moet eronder komen en als die neus terug is, kan die achterkant er niet onder komen. Die neus moet voor je uit, daar, juist, voor je uit en dat vanuit het achterbeen blijven onderhouden. Goed zo. Prima. Weer een overgang maken naar de draf. En draf. Mooi voorwaarts gaan. Goed zo. Niet de neus te ver naar je toe. Zo geleidelijk aan proberen jullie allebei nog even een keer aan een lange zijde of op een diagonaal wat jullie willen de draf een keer toe te rijden. Niet vergeten dat het voor die paarden ook inspannend is zo. Hè? Goed voorbereiden en met je hand achter de mond aan mee naar voren veren. Zorgen dat je vanuit de impuls het paard in de opwaartse richting voor je uithoudt. Neus ervoor houden. Prima. En weer heel rustig terugdraaien. Prima. Goed zo. Weer nog één keer ietsje rustiger. Doe maar een klein beetje rustiger. Goed zo. Ja, mooi rustig voor. Niet aan je binnenteugel te veel terugkrijgen. Goed aan je buitenteugel opvangen. Nou je hand ontspannen, laat maar meegaan. Ga maar mee. Rustig aan, rustig aan. En weer rustig terug. Gaan we even licht rijden. Laten we de paarden in die draf de hals even strekken. Heel belangrijk dat we met ontspanning zo'n ring uitgaan. Dat die paarden zich echt losgelaten blijven voelen. Zich ontspannen blijven voelen. Een paar keer een grote volte rijden zo. En een keertje hand veranderen. Goed zo. Als je hand verandert, je nieuwe buiging vanuit je nieuwe binnenbeen vragen. Hè? Dus niet met de teugel ombuigen, maar juist je paard vanuit je binnenbeen de buiging, de lengtebuiging laten maken. Dat je vanuit je binnenbeen naar de buitenteugel toe kunt rijden. En heel even een overgang maken naar de stap. En de paarden even een rondje aan de halflange teugel stappen. Dan weet ik niet hoe we het indelen dat de volgende erbij komen dat deze uitgaan. In ieder geval interessant begin, dames en heren, van deze clinic. De jongste paarden werden getoond. Isabel Vromans reed hier met Vayen Tehorsi.
Vader is Timon 456. Dit paard was winnaar in de Pavel Friso-bokaal bij de 4-jarige Merries. En loopt tegenwoordig op L2 niveau in dressuur. We zag ook Milou Faber met Marije Helena L, dochter van Dries 421. En dit paard was de reservewinnaar in de Pavel Friso-bokaal 5-6-jarige Merries. En loopt tegenwoordig op M2 niveau. We gaan erbij halen Harmina Holwerda en Masha de Vries Dijkman. Harmina die rijdt met het paard Mij Grand Prix, Nee Grand Prix Mario van Bokken. De vader is Jasper 366. Paard dat in het verleden al de Pavel Friso-bokaal 5-6-jarige won bij de hengsten en ruinen. Geselecteerd is het in het project Mij Grand Prix, Nee Grand Prix 2.0. Harmina rijdt het paard op ZZ lichtniveau in de dressuur. En Masha de Vries Dijkman zit in het zadel van MGP en MGP Geeke van Bijema Staten. Geeke is een dochter van Beert, ook geselecteerd in het project 2.0. Het huidige niveau is lichte tour dressuur. Harmina Holwerda en Masha de Vries Dijkman zijn er bijeengekomen. Het woord weer aan Rien van der Stad. Dankjewel. Zoals u 2 jongere paarden zo nog 1 keer kunt bekijken. Mooie, zuivere kwaliteit van gangen. Dan gaan ze zo de baan verlaten. Dank jullie wel, Isabel. En dank je wel, Milou. En dan gaan we nu verwend worden met 2 paarden die op een klein beetje hoger niveau lopen. Zijn allebei ook wat ouder. Met beide combinaties heb ik het genoegen dat ik ze regelmatig via Mij Grand Prix, Nee Grand Prix les mag geven. Dus beide combinaties heb ik al eens af en toe gezien. Ik neem aan, Harmina draaft eerst gewoon fijn naar voren. En Masha ook, probeer haar mooi zo. U ziet bij beide paarden dat door de training en de africhting en het paard al duidelijk in een meer gedragen houding loopt. Ik zou Harmina, als het kan, probeer de hals een klein beetje meer lengte te geven. Ik snap dat dat niet zo makkelijk is in deze situatie. Hè? Het paard is natuurlijk een beetje opgewonden, wat niks mis mee is. Goed zo. Iets naar voren draven, Masha. En de neus niet te ver naar je toe houden. Hè? Zorgen dat... Een heel belangrijk aspect, dames en heren, dat is iets wat ik wil aankaarten bij u. Dat wij een paard op lengte willen hebben in de hals, is niet omdat we een ruiter willen plagen. Dat is omdat de lichaamsfunctie van een paard alleen optimaal is als een paard een lange hals met de neus voor de loodlijn vertoont. Wat natuurlijk niet wil zeggen dat de neus achter de loodlijn een slechte vertoning is. Alleen dan is het niet optimaal. En wij streven natuurlijk naar optimaal. Goed zo. Beide handen even wat draven zo. En dan zult u ook bij beide paarden zien dat deze paarden ook door middel van de training, want daar worden ze natuurlijk niet mee geboren. De een heeft natuurlijk wat meer talent dan de ander. Maar door middel van de training al duidelijk meer aanzet tot de verzameling tonen. En dus meer gedragen kunnen lopen. Als het kan, Masha, ga je zo ook even doorzitten. En door middel van wat schouder binnenwaarts en wat tempowisselingen en wat overgangen rijden, probeer je paard een klein beetje meer op het achterbeen vrijheid in de voorhand te gunnen. Dat is goed hoor, Masha. Mooi zo. Kijk, zo ja, prima. De schouder binnenwaarts, echt de buiging laten komen, omdat wij met ons binnenbeen het paard om dat binnenbeen heen proberen te krijgen. Dus de functie van de binnenteugel moet ondergeschikt zijn aan het doorkomen van ons binnenbeen. Het paard moet om ons binnenbeen de buiging in de stelling maken, zodat we het paard vanuit ons binnenbeen naar de buitenteugel toe kunnen rijden. Draaf maar weer, Harmina. Draaf maar weer. Zo, daar naartoe draven. Prima. Zo, prima. En dan gaan we een keer hand veranderen. En als jullie daaraan toe zijn en je hebt je schouder binnenwaarts gereden voor je lengtebuiging, ga je rustig linksomkeerd maken. Pak je rustig een appuiement mee naar links. Die schouder binnenwaarts gebruiken om de lengtebuiging te krijgen. En u ziet bij Harmina hier een perfect appuiement naar links. Heel goed. Mooi voorwaarts, zijwaarts. Dat is goed, Harmina. Prima. Zo mooi achter de hand aan blijven rijden. We streven ernaar nog iets meer hand weg te kunnen houden. Dat we nog iets meer, komt ook een beetje door de opwinding van het paard natuurlijk. Goed zo, Masha. Prima. Ik moet u zeggen, ik ben ook bijzonder blij dat ik met beide Amazones mag werken. Zo bij het Mij Grand Prix, Nee Grand Prix zijn echt 2 zeer ambitieuze Amazones die buitengewoon positief zijn in hun instelling.
wanneer je met hun over het rijden praat, wanneer je ze aanwijzingen geeft. Prima. Hou voorwaarts, Masha. Blijf naar die hand toe rijden. Juist, je verzameling, je hebt een perfect beeld aan, Masha. Heel goed. Je verzameling bij je paard halen vanuit de activiteit, vanuit de impuls naar het achterbeen. Prima. Ik zou graag van jullie beiden ook nog een keer een stukje appuiëren naar rechts willen zien. Bereid dat maar voor in je schouder binnenwaarts rechts. Dus om je rechterbeen de schettelling en de buiging vragen. En als je met iets meer binnenteugel nodig hebt, probeer dan die binnenhand iets te ontspannen, Masha. En weer een keer rechtuit, Masha. Nog een keer naar de rechterhand gaan. Zo ja. Oké, Hermina. Harmina, sorry. Doe ik altijd, hè. Ik zeg altijd Hermina tegen, dus ze is er al aan gewend. Goed, Hermina. Zo ja. Prima. En Masha ook een keer. Ja, mooi. En als jullie daar aan toe zijn, doe je ook een keer vanuit de stap, een overgang naar de galop, gaan we een klein beetje galop werken. Beide paarden zijn ook al redelijk ver doorgetraind in het galopwerk. Ze kunnen allebei al wat verzamelen en al wat wissels uitvoeren. Juist, goed zo. Dus eerst wil je je paard goed correct naar voren, naar je hand toe hebben, dat de aansluiting naar de bit komt vanuit het achterbeen. En dan ga je met die aansluiting naar je hand, ga je wat tempowisselingen, wat verzameling rijden. En dan ga je een beetje spelen met het evenwicht. Je rijdt je paard wat verzamelen, je rijdt hem wat naar voren, je rijdt weer wat terug. Dat is mooi, Amina. Zo, ja. Daar die hals, dat is goed. Daar het achterbeen laten komen, Amina, dat is goed. Prima. Zo ja, en als je verzamelt, je impulsmeter erbij houden, je been erbij houden, dat die blijft doorspringen. En in het ritme van de galop je halve ophouding maken om het paard naar het achterbeen te. Goed, Hermina. En weer naar voren. En weer naar voren. Hou impuls. En niet hoger in de hals. Probeer die hals iets van je weg te krijgen. Masha, goed. Mooi, Masha, daar. Beter. En dan gaan jullie, als je eraan toe bent, wat tempowisseling in die galop, dat deden jullie al. En dan ook een keer een appuiement rijden in de galop. En dan mag je aan dat appuiement vast rustig een keer de wissel maken. Als dat past. Alleen als, en dat is helemaal geen examen. Als het mislukt is er niks aan de hand. Goed zo, Amina. Mooi naar voren, naar je hand toe blijven rijden. Ook in je zijgangen blijf je paard naar voren, naar je hand toe rijden. En de wissel alleen rijden als je paard naar je zin is. Hè? Als je paard in balans loopt. Dus in die rechter contragalop moet je paard niet op de linkerkant leunen. Wissel was oké, Hermina hoor. Een klein beetje spanning in de rug, maar de wissel was oké. Goed zo, Masha. Prima. En dan vergeet niet die kleine tempowisselingen te rijden. Pas je naar voren om die impuls weer op te halen. Om zeker te zijn dat je impuls naar je hand hebt. En dat ga je weer verzamelen. Altijd je verzameling uit de impuls rijden. Goed zo, Masha. En je been erbij, Masha. Goed zo. Als je verzamelt, Masha. Goed zo. Prima. En ook in de wissel, Masha. In de wissel nog een heel klein beetje hand ontspannen. Kan die nog net dat kruis wat lager houden. Maar het is prima zo hoor. Voorbereiden mag je wel zo doen wat je deed. Dus in de voorbereiding iets terugrijden. En in de, goed zo. Dus terugrijden en in de wissel je hand ontspannen. Prima, Masha. Super. Hermina, als jij, dit is goed Hermina. Als jij aan een paar wissels toe bent, doe je dat. Alleen als je past, Hermina hoor. Goed zo. Je paard voorbereiden. Halve ophouding maken en in de wissel. Goed zo. Prima. Ja, rij maar door, Amina. Geef niks. Rij maar door. Ja, en doorrijden. Goed, Masha. En naar voren houden. Prima. U ziet, hè, als je zover bent dat je je paard kunt controleren in zijn balans, dus naar het achterbeen kunt overhevelen, is een pirouette niet meer zo moeilijk, hè? En dan kan je die pirouette zelfs gebruiken om nog weer verder in je verzameling te komen. Goed zo. Ja, geef niet, Amina. Ja, oké. Masha, als het kan, de rechtergalop ook een keer zo verzamelen. En richting een pirouette, die mag nog groot zijn, hè? Je verzamelt hem, je hebt de hals mooi, Masha, hoor. Veel beter. Goed, en naar voren halen. En naar voren. Juist, en wegwezen. Prima. Goed zo. En been erbij. Streken. Goed zo.
Probeer maar, Hermina, als je zover bent, ook die galop een heel klein beetje terug. Ja. En zo'n arbeidspirouette mag groot zijn. Het gaat erom dat die impuls er blijft en dat hij naar je hand blijft lopen. En als jij voelt dat je in de sprong iets verliest, Hermina, rij je gewoon weer even wat naar voren. Zeg je weer even. Maakt niet uit. Ik vind altijd, dames en heren, als je paard rijdt, wat er fout gaat, maakt niet veel uit. Het hangt er veel meer vanaf hoe je met de fout verder werkt. Dus als een paard een keer een frissing maakt of er komt een keer tegen je been, als je maar naar voren rijdt. Altijd je probleem in het voorwaarts oplossen. Goed gedaan, Hermina. Goed zo, Masja. Opletten dat hij niet te veel... Juist, goed zo. En nog een keer proberen, maar goed zo, Masja. Dat is dus een voorbeeld. Masja is met haar series natuurlijk redelijk ervaren. En dan in de tweeën is er nog af en toe een keer een foutje. Het maakt allemaal niet uit. Je moet daar doorheen blijven rijden. En we kunnen natuurlijk altijd aan de safe kant blijven, maar dat maakt niks uit. Goed zo. Goed zo. Goed zo. Prima. Niet meer doen hoor. Nog maar één keer, die laatste. En naar voren blijven rijden. Goed zo. Tussendoor is heel even een keer een overgang maken naar de draf. Mooi, Hermina. En verzamelen. Goed, hou je sprong, Hermina. Blijf naar je hand toe rijden. Dus ik heb liever een pirouette groter naar voren naar je hand, dan dat je hem kleiner wilt en dat je niet voldoende sprong en impuls hebt. Goed zo. En weer naar voren verzamelen. Naar voren rijden en dat verzamel je, Hermina. Je impuls kun je verzamelen. Als je geen impuls hebt, kun je niet verzamelen. Goed zo. Juist, heel goed. Mooie stap, Masja, hoor. Een hele mooie vrije stap zo, dat is goed. Ja, goed, Hermina. Vang maar op. Prima. Juist. En actief houden. Goed zo. Die neus ervoor houden. Goed zo. Heel even een rondje stappen, Hermina. Als die ontspannen is, hè. Mocht die niet ontspannen zijn, mag je weer aan het werk gaan, hoor. En we moeten juist die ontspanning bij die paarden in de baan vooraan blijven hebben. Goed zo. En dan in het lang laten, Hermina, echt zo die neus naar voren bij je weg. Daar, rustig stappen. Goed zo. Heel rustig staan. Maak maar een paar keer een wending. Dus als je paard een klein beetje spanning vertoont, is het rijden van een wending vaak al heel nuttig om dan door ietsjes vanuit je binnenbeen ietsje buiging en stelling te vragen om die rust weer te vinden in die stap. Om die zuivere beenzetting te houden. Goed zo. Dan kun je ook een keer een wending naar rechts en een keer een wending naar links rijden. Dus die zuiverheid in die stap is gewoon opwinding, hoor. Dit is helemaal geen probleem. Gaan we de teugels weer op maat nemen. Goed zo, Masja. Pak maar ietsjes op achter. En u ziet, als wij dus met een paard aan het werk zijn, dan proberen we het achterbeen van het paard in te schakelen bij het dragen van het gewicht. Dus dan gaan we proberen zo'n paard in de oefening als verzameling en richting piaf, proberen die paarden zo te ontwikkelen. Dat is geen kunstje, dat is een oefening waarbij het paard zijn achterhand inschakelt bij het dragen van het gewicht. Goed zo, Masja. Probeer maar. Een tikje erbij. Ja, braaf. Geeft niks. En wat wij regelmatig doen, is een paar van die piafpasjes en dan aansluiten een paar galopsprongen. Dat zo'n paard met dat onderkomen gestimuleerd wordt door het achterbeen te brengen. Goed zo. Goed zo. Dan galopeer me weer aan. Prima. Probeer maar, Hermina, een klein beetje. Zoek er maar een klein beetje op achter, Hermina. Juist. Prima. Goed zo. Heel klein met je tikje erbij. Ik vind het geweldig hoe je hand houdt daar. Zo heel zacht aan je hand. Met je stokje een beetje erbij. Ga maar naar voren, Hermina. Ga maar naar voren. Ga maar naar voren. Juist. Ga er maar uit. Goed zo. Ga er maar uit. Prima. En rij dat maar dicht vanuit het achterbeen. Dus vanuit het achterbeen rij je de aanleuning dicht in je hand. Dat is de bedoeling. Prima. En vul maar op. Prima. En dat kun je heen en weer doen. Hè? Je kan terug verzamelen. Je kan weer naar voren rijden in die verzameling. Goed zo. Kom maar, Hermina. Klein tikje bij achter. Een heel klein tikje achter nodig dan uit. En dan, Hermina, als je dan een klein tikje geeft, moet je voor die tijd een klein ophouding geven en in lucht geven. Dat jij het tikje zo laat werken. Juist. Juist. En de neus van je paard nog iets hoger. En je hand naar voren. Juist, daar. Klein tikje erbij. Prima. En ga er maar uit. En ga er maar uit. Rij maar naar voren. Prima. Rij er maar uit. Prima. Goed zo.
Dan gaan we straks ook nog even een keertje, wanneer het jullie past. Mooi, Hermina. Ook in je passage draf, hè, Hermina. De hals niet hoog laten komen, hè. Na de wissel goed galopperen blijven, Masja. Nou, ja, en galopperen, hè, Masja. Juist, en galopperen. Zo, ja. Achterbeen laten komen. Goed, Masja. Goed. Ik wil graag nog ook eventjes een stukje draf zien bij beide paarden. En dan op de korte zijde, klein beetje verzamelen. Richting passage draf. Hoeft nog niet perfecte passage te zijn. Probeer de hals niet te kort te maken. Dan diagonale hand veranderen. En omdat we dat allemaal mooi vinden, de draf een keer verruimen. Overjaag je paard niet. Probeer het naar voren te rijden. Probeer hem in balans te houden. Iets meer voorwaarts rijden, Hermina. Juist. En de neus bij je weghouden, Hermina. Super. Ja, kijk. Zo ja. Hand mooi vooruit houden. Dat je het achterbeen dicht rijdt naar de voorkant. Goed zo. En dan laat hem maar groeien. Niks doen. Ga maar met hem mee. Niks doen. Ga maar met hem mee. Prima. En dan verzamel je weer. En weer verzamelen. Familie verzamelen. Was je ook nog een keer mooi voorbereiden. En achter je hand aan mee naar voren rijden, Masja. De neus ervoor houden. En achter die hand aanrijden. Neus niet laten zakken. Voor je uit en rij maar dicht. Goed zo. En weer opvangen. Prima. Doen we nog één keer. Een keer terug verzamelen. Via die draf, via die passage draf. Op de diagonaal nog één keer verruimen. En dan denk ik dat het voor de paarden genoeg is. Loop ik voor mijn beurt? Nee, ja. Goed, mooi voorbereid. Niet korter maken in de hals, Hermina, hè. Daar naartoe rijden. Juist. Naar de voorkant toe rijden. Prima. Goed zo. En niet wegschieten, maar laten groeien. Laten groeien, niet meer. Zo, ja, dat hij achter mee kan komen. Heel goed. Heel goed. Nou, Masja, je weet wat je te doen staat. Geen spanning om mij. Draaf maar aan. Goed zo. Mooi naar je hand toe. Hou aan 2 teugels en voorwaarts houden, Masja. Neus niet verder terug. Voor je uit, schiet hem niet weg. Bouw het maar op. Ga maar mee. Goed zo. Zo, en weer rustig terug. Nou, dan belonen we de paarden. En dan denk ik, wat mij betreft, dank u wel. Kunt u zien, dames en heren, ik mag elke 3-4 weken met dit soort Amazoners werken. Dankzij mij Grand Prix, Nij Grand Prix. En dat, ik vind het een geweldig initiatief. Dank u wel. Een applaus. Zeer leerzaam, dames en heren. Bijzonder moment op deze dag. Prachtige clinic gegeven door topinstructeur en toptrainer Rien van der Schaft. Met medewerking in dit geval van Hermina Halberda. Ze reed Mario van Bokken van Jasper 366. Masja de Vries-Dekman met Geeke van de Bijema Staten van Beert. En we klappen even met. Prachtige sfeer hier altijd in Leeuwarden op de hengstekeuring van het KFPS. Zo'n beeld van het Friese paard in de dressuur. Kijk ze daar lopen, kijk ze daar gaan. En een kleine toegift voor het enthousiaste publiek, dames en heren. Daar komen ze nog een keer. Wat kunnen die Friese paarden bewegen? Wat een souplesse, wat een ruimte, wat een balans. Mooi. Nou, het loopt weer perfect op tijd allemaal vanmiddag.
We gaan naar alle rubriekswinnaars kijken. We hebben de ontknoping, dames en heren, de finale van de Horses to Fly KNFPS sportcompetitie. De winnende aanspanningen van vandaag gaan het nog 1 keer in de finale tegen elkaar opnemen. En de stemming bij het publiek begint er al super in te komen. Henk Dijkstra zal u zeker oproepen om zo dadelijk nog eens flink mee te kijken welk paard de beste beweging hier laat zien aan de zeer ervaren juryleden. En ik zei daar straks al, ze walsen nog 1 keer door de baan. Het Friese paard, prachtige Friese paard, blijft imponerend. En de man die er alles weer over weet, de ins en de outs, die staat er al in het midden van de piste. Dat is Henk Dijkstra, morgen de hele dag live te horen op Omroep Friesland. En nu live in de piste. Henk, ga je gang. Dankjewel Bert voor je enthousiasme. En natuurlijk zijn wij ook hier in de piste in afwachting van het hoogtepunt van deze Horses to Fly sportcompetitie. De overall finale waarin de rubriekswinnaars dus naar elkaar in deze finale gaan strijden om de hoofdprijs. Als eerste met 146 aan de wagen het zwarte paard Siert P.J. stamt af van de Hengst Dries 4-2-1. In eigendom bij de combinatie het zwarte paard en de firma Wiebinga en Van der Ark in Oudwoude en Hemrik. Met aan de leidsels Berber van der Veer. Vanuit de onervaren categorie Tjibbe P.J. met 148 aan de wagen. U kent hem natuurlijk allemaal. Udo de Haan. Dan met 2,71. De schitterende winnares in de categorie Merries. Bommelsteins Valentina. Van de Hengst Alwin 469. Van Jaap van der Meulen in Broek-Noord. Met trainer-rijder Henk Hammers. En last but not least. Met nummer 2 aan de wagen. De winnaar in de categorie ervaren wedstrijdpaarden Sven B. van Wiemer. Van de combinatie Minkema-Schreuder in Friese palen met aan de leidsels Sieberen Minkema. Dat zijn de finalisten. Wat een toptalent hier in de piste in het WTC. In deze schitterende entourage met veel enthousiast publiek op de tribunes. En de heer Van der Vermunt, Gerard Vermunt, is intussen al druk bezig met het inspecteren van deze finalisten. En de jury wordt in dit geval gevormd door de heren Van der Meulen en Hamminga. En zij gaan eens kijken hoe die jonge dame Berber van der Veer het tegen die geroutineerde heren Udo de Haan, Henk Hammers en Sieberen Minkema eraf gaat brengen. Veel succes allemaal. En dames en heren, ik zou zeggen, laat uw voorkeur maar eens even duidelijk aan deze heren met de balhoed op blijken. Geliefd in binnen- en buitenland, onze zwarte parels en zeker in deze aanspanning. Het tuigen. Waar zit uw favoriet? Is dat deze jonge debuterende dame op het hoogste niveau? Of is dat Udo de Haan? Of gaat uw voorkeur uit naar Valentina? Bommelsteins Valentina? Of vindt u nog dat Sieberen Minkema de winst verdient? Wat een swingende paarden hier in de piste, hoog van de vloer. Met een fantastisch grijpende voorhand en een sterke ondertredende achterhand. En dat te bedenken dat die zwarte paard Siert hier voor de 3e keer vandaag acte de présence geeft. Wat een krachtpatser toch. Nou mensen, zegt u het maar, dan komen ze nog een keer. Aan elkaar gewaagd en strijden tot het laatst.
snel mag. 2, 271, 146 en 148. Voorlopige plaatsing. 2, 271, 146 en 148. De jury is nog verdeeld, dames en heren. En dat betekent dat de strijd nog niet gestreden is en maken wij ons op voor een schitterende overkamping nadat de paarden eventjes op adem hebben kunnen komen. En we gaan zo dadelijk genieten van een overkamping tussen de 2 eerst binnengeroepen paarden, te weten die Sven B. met Sibere Minkema en Bommelsteins Valentina met Henk Hammers. Dat zijn de 2 ervaren rotten die het elkaar in deze finale ongetwijfeld nog lastig gaan maken. Nou, daar komt hij. Wat een atleet toch op 4 benen. Kijk eens even. Wat een fantastische voorhand. Maar ook die Valentina, die doet het toch fantastisch voor een merrie. En wie vindt u dat het moet winnen? Is dat Sibere Minkema of is dat toch Henk Hammers? Wat een sfeer hier in de hal. Jongens, jongens, wat een schitterende strijd. Ze strijden voor wat ze waard zijn. En dan komen ze zo dadelijk nog 1 keer op de linkerhand. En de heren weten wat het is om een finale te rijden. En nu moet het gebeuren. Kijk eens eventjes. En de winnaar, dat is Sven B. en Sibere Minkema. En een fantastische tweede plek voor Henk Hammers. Een ovatie voor Sibere Minkema. En natuurlijk ook voor Henk Hammers. Ja, wat is er nou mooier dan schitterende tuigpaardensport, dames en heren. Dat is toch genieten. En namens Horses to Fly staat de directie al klaar om deze fantastische winnaar te huldigen. Hij sprong bijna uit de wagen van enthousiasme, gedragen door uw enthousiasme. Heerlijk, wat een hoogtepunt op deze vrijdag. En namens de sportcompetitieorganisatie Herma Donker wordt in eendrachtige samenwerking met onze hoofdsponsor Horses to Fly in de persoon van de directeur de eresjerp aangehangen en de ereprijs voor de overall winnaar Sibere Minkema met die prachtige ereprijs die hij nu nog even laat zien. Bloemen. Nou, ik heb jou al heel vaak enthousiast gezien, Sibere, moet ik eerlijk zeggen. Maar zo enthousiast als zo net, dat komt zelden voor. Dat is een fantastische entourage en dit paard gun ik het zo, omdat eigenlijk is het laatste keer dat dit paard deze competitie mag lopen. En vorig jaar wou ik ook al, maar toen had ik natuurlijk Nanen. En dat jaar daarvoor, toen was je er nog niet klaar voor. Dus ik dacht, nou, als het nou 1 keer moet gebeuren, moet het nu gebeuren. Het is zo'n fijn paard en niemand kent hem echt. Maar dat is eigenlijk wat jammer, want het is gewoon een fantastisch paard. Maar men ziet het nog niet zoveel. Dus ik hoop in de toekomst dat we er nog veel van kunnen horen. En ja, die sportcompetities, ik was eerlijk gezegd, ben ik niet iemand die in de winter veel tuigwedstrijden reed. Maar die sportcompetitie vind ik toch een hele mooie competitie om met jonge paarden toch te kijken hoe ze zijn. Aan entourage te winnen. Ik wil ook de sponsor even bedanken aan Horses to Fly, die deze competitie mogelijk heeft gemaakt. Want zonder sponsor kunnen wij niet rijden.
Dus dank je wel daarvoor. En voor de rest wil ik het publiek bedanken, mijn paard bedanken en iedereen. Nou, daar heb ik weinig aan toe te voegen, Sieber. Fantastisch gesproken. En we gunnen het je natuurlijk allemaal van harte. En we maken ons op voor een schitterende ereronde. Voor de tweevoudige winnaar, want vorig jaar won hij met Nane. En hij herhaalt dat kunststukje hier met die fantastische Sven B. En nu staat er klaar voor, ik in elk geval wel. Want ik hoor mijn grote vrienden van de Status Quo. En doet u even mee. En u gaat even staan toch, voor die winnaar? Ja! En natuurlijk ook eer voor de overige prijswinnaars uiteraard. Oh, een klein beetje materiaalpech, dat kan gebeuren. Uw applaus niet minder voor Henk Hammers, Berber van der Veer en Udo de Haan. Fantastisch gedaan Henk met die jonge, talentvolle Bommelsteins Valentina. En natuurlijk het zwarte paard Sier en Tjibbe. De reparatie is uitgevoerd, daar komt hij nog een keer voor u speciaal. Sieberen Minkema. Wat een topper in tuil. Sven B. The overall winner. Der Meistersieger des Showfahren, Sieberen Minkema. And the show driving event winner 2018-2019. Dank u wel voor uw enthousiasme en huldeblijk. Graag tot de volgende gelegenheid. Super bedankt ook Henk Dijkstra. Dames en heren, wat was het genieten onder leiding van Henk. Gingen de paarden nog beter dan in de voorgaande rubrieken. Wat een winnaar, Sven B. De nakomeling van Wiemer 461 met de geweldige Sieberen Minkema die de leidster in handen had. We gaan even de benen strekken, zou ik zeggen. Het Clinic en morgenprogramma zit erop. Het is bijna 2:05. En dat betekent dat we een pauze hebben van 20 minuten. En dan gaan we beginnen aan de zeer spannende derde bezichtiging. Ja, dan gaat het erop aankomen. Welke paarden worden doorverwezen naar het Centraal Onderzoek later dit jaar? We zullen het allemaal gaan meemaken. 2:15, dames en heren. Dan hopen we dat u weer bij ons bent voor die spannende derde bezichtiging. U bent natuurlijk van harte welkom in het Stroodorp. Veel standhouders. De clinics in het Stroodorp die gaan nog even door. Om 2 uur begint daar een nieuwe clinic. En een uur later om 3 uur de laatste clinic. In het Stroodorp, de volgende clinic om 2 uur gaat dan over het redden van grote dieren. Demonstratie hoe om te gaan met dieren in nood. U krijgt tips
en trucs hoe te handelen. En om 3 uur komt Horst Becker nog een keer aan het woord. Dat gaat dan in het Engels. National Training Principles for the Conservation of Your Horse. Dat is het thema om 3 uur. In het WTC Hotel is er nu een einde gekomen aan al die clinics die daar waren te aanschouwen.